Goedenavond, zondag 25 december en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Een aantal opmerkelijke incidenten in de provincie op kerstavond en vandaag op eerste kerst. In Biervliet arriveerde vanmorgen een arrestatieteam en cirkelde urenlang een politiehelikopter boven het dorp. Er was bij de politie een melding binnengekomen van een man die op straat liep met een jachtgeweer. De Gentse straat in Biervliet werd afgezet, net als straten daaromheen. En rond het middaguur werd bekendgemaakt dat er 2 mannen waren opgepakt in een woning aan de Gentse straat. En dat er ook een wapen in beslag is genomen. Meer is niet bekendgemaakt. Deze auto werd vanmorgen vroeg gevonden langs de A58 bij Arnemuiden. Van de inzittenden ontbrak ieder spoor, maar later op de dag bleek dat de auto vermoedelijk te maken heeft met een ernstig geweldsincident in Antwerpen. Daar werd op de Grote Markt een zwaar gewonde man uit een auto gegooid, een 26-jarige Vlissinger. Hij had meerdere schotwonden volgens de Belgische politie. De auto bij Arnemuiden zou de auto zijn waaruit de man gedumpt werd. En dan gisteravond, daar reed in Oud-Vossemeer een auto in op agenten, waarna zij op het voertuig schoten. Ze wilden de auto controleren omdat hij zonder verlichting reed. De verdachten reden zich na het incident vast in een akker aan de Veerstraat. Ze zijn aangehouden. Na 2 coronajaren kon het eindelijk weer samen kerst vieren in de kerk. Voor de bezoekers van de katholieke kerken in Leeuwerdorp, Hansweert en hier in Serenhoek was dat dubbel. Het was de laatste keer. De kerkgebouwen sluiten in de loop van volgend jaar. Ja, dat voelt echt wel dubbel. Ja. Ik kan het nog niet goed bevatten eigenlijk dat het dan nooit meer hier gevierd wordt. Ik doe hier de bloemen in de kerk eigenlijk al 5 jaar. Dat ga ik missen. Ja, enorm. Vervelend en een verlies voor Serenhoek dat hij dicht gaat. Ja, het is jammer. Maar ja, goed gezien het aantal mensen wat er natuurlijk niet alleen vandaag, maar ook door het jaar heen komt. Ja, is het op een gegeven moment wel logisch dat dat zo is. De kerken sluiten vanwege dalende inkomsten uit collectes, een teruglopend aantal priesters en pastoraal medewerkers, toenemende onderhoudskosten en inderdaad teruglopend kerkbezoek. Ja, als het in alle weekenden is zoals met Kerstmis, dan hoeft er geen enkele kerk dicht natuurlijk. Hè? Maar ja, de realiteit is gewoon dat dat anders is. Het is nog maar de vraag of ze nu een kerk in een ander dorp gaan bezoeken. Nou, dat denk ik niet. Nee. Nou, ik zie mezelf denk ik nog niet zo snel naar een andere kern gaan. Weet ik niet, maar er zal zeker minder zijn dan ik gewend was. Dus op zondag gewoon thuis? Ja, gewoon voor de digitale mis. Ook restaurants kunnen weer uitpakken na 2 jaar corona. Bij restaurant De Kleine Toren in Baarland worden de laatste puntjes op de i gezet. En de eigenaar is blij dat het weer kan. Ontzettend blij. Na 2 jaar eindelijk weer gasten ontvangen, kerstdiner draaien. Dus heel blij dat het weer mag. Ja. Hoeveel gasten komen er? In de kerstdagen totaal zitten we rond de 150. Exact durf ik niet te zeggen. Iedere dag vol, dus iedere dag rond de 50 gasten. Je verwacht zo vlak voordat die gasten komen om te genieten van het kerstdiner dat er veel stress is in de keuken. Juist niet eigenlijk. Het is juist de voorbereidingen die in de keuken het spannendst zijn. Natuurlijk alles uitwerken, een mise en place lijst. En is vandaag is het eigenlijk nog maar de puntjes op de i. En zorgen dat vanavond alles soepel meegaat. Dus die hebben juist de rust omdat al het voorbereidende werk is gedaan. En dan natuurlijk de belangrijkste vraag. Wat staat er op het menu? We beginnen met zeebaars, bijvoorbeeld, die is gemarineerd. Langoustines op verschillende manieren. Tarbot, coquilles, maar ook patrijs, roodpoot, patrijs. En ree bijvoorbeeld. En dan een predessert en uiteraard daarna de kaaswagen of een dessert. Adwin Hoondert uit Hoedekenskerken is er klaar voor. Deze week reist hij naar Saoedi-Arabië om op Oudjaarsdag te beginnen aan de Dakar Rally. Hij heeft zijn oude DAF vaarwel gezegd en gaat nu starten in een nieuwe, betere truck. Dit is wat dat betreft is het wel een beest van een ding om mee te rijden. Ja. Meer pk's, comfortabeler, automaat. Er zit hier zoveel op aan. Dat we er nog niet precies uit zijn. Dat moeten we nog een klein beetje uitvinden, maar dat gaat gedurende de race wel. In 2 weken tijd gaat Hoondert met zijn team 5000 kilometer rijden dwars door de natuur. En dat ziet er ongeveer zo uit. Ze zeggen dat het de langste en zwaarste Dakar ooit wordt. Dus heel de duinen en gemiddeld 450 kilometer per dag steeds.
dat is best veel natuurlijk. Want als je een uur duin, dat red je, 100 kilometer red je dan nog niet. Dus ja, dat wordt wel een redelijke uitdaging. Maar die zocht het toch, die zochten we. Naast het avontuur wil Hoondert ook presteren. Hij is tevreden als hij hoger dan plek 20 eindigt van de ongeveer 75 teams. Als ik bij de eerste 15 kom, dan ben ik wel content. Ja, je weet het nooit. Heel houden en jezelf nog een klein beetje heel houden. Het wordt wel een hele lang hoor. Het wordt een serieuze uitdaging. Dat weet ik wel. Het is een behoorlijke natte eerste kerstdag vandaag. Het zijn geen grote hoeveelheden, maar de regen houdt ons vandaag wel in zijn greep. Er zijn af en toe ook wat droge perioden en in de late avond wordt het vanuit het zuidwesten geleidelijk droog. Vannacht zijn er nog wel wat wolkenvelden en af en toe passeert er een bui. De wind trekt aan naar vrij krachtig, met vooral langs de kust ook windstoten. Het koelt af naar zo'n 8 graden. Morgenochtend trekt er een actieve buienlijn over, een zogeheten koufront. Daarachter zitten we in de koelere lucht en wordt het niet warmer dan 7 tot 8 graden. Wel zijn er opklaringen achter het front, dus in tegenstelling tot vandaag gaan we op tweede kerstdag wel de zon zien. Dinsdag wordt het wisselend bewolkt en het is een overwegend droge dag. Het wordt zo'n 7 graden. Woensdag valt er weer veel regen, maar is het met 10 graden niet koud. Donderdag van tijd tot tijd een bui en ook richting de jaarwisseling blijft het voornamelijk wisselvallig. Al die tijd blijft de wind matig tot vrij krachtig. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een fijne avond en graag tot morgen.